Een speciale bijeenkomst midden in de Oude Veen. Ben van basisschool Nieuwerge en Watten mochten erbij wezen bij de zogenaamde Fly Past, een erebetoon aan de bemanning van de Lancaster. Er wordt druk werken aan de opgraving van het vliegtuig en dat gaat prima. Er zijn al aardig wat zaken op een wetterkaam. We hebben onder andere hier een propellerblad. Dat propellerblad toont heel duidelijk tekenen van de strijd die het vliegtuig heeft gestreden. Want hier kunnen we zelfs een kogelgat zien. De band krijgen uitles van de majoor en maaien daarna naar het plak dat de Lancaster leidt. Voor het officiële moment. Dat ik beziet uit Engeland is. Van het squadron dat de bemanning van de Lancaster bijjede, maar ik de pakensissers van de piloot. Ze vinden het heel bijzonder. It's lovely that we're telling the story of what happened on the night of 5th of September, but it's got a much deeper meaning for everybody than that. You know, it's important we remember all of the crews that were lost, and it helps us to do that by doing things like this. So it's very, very important. Een piekenvel moment is er als de jinnige nog vliegende Lancaster een laatste groet brengt. And it's very emotional, obviously, for us, but it also makes me feel very proud. Very proud? Yeah, of course, yes. Yeah, very proud. Dan is er een minuut stilte en komen nog 2 F-16's oer voor een erebetoon. De band Lise Blommendel. En daarna keert de rest weer om. Kan het opgraven weer verder. Begin november is het werk klaar.